Het wie een beste kanaal krijgt, hè? Maar dat kanon ook. Ja, dat ging wel mooi. Voor de eerste keer even zo, ja, dat was prima. Het kanon knalde altijd. Ik moet straks even op zoek naar de bal, maar dat komt uiteraard wel goed. Je bent nog voor de eerste jaar rond het kanaal, oorsgang altijd door het dorp heen. Hoe dat nou zo kwam? Nou ja, we hebben vorig jaar wel eens wat politie gehad en toen zeiden ze van nog een keer en dan nemen we de bussen mee. Dus vandaar dat we nou hebben gezegd van we doen het wel een beetje op de legale manier, want ik wil die bussen niet kwijt. En zo kunnen we er nog een beetje een evenement van maken. Ja, je had nog een vergunning aanvragen bij de gemeente. Ja, ik heb de vergunning aangevraagd. Daarbij kreeg je deze uiteraard mooie oorkleppen erbij. Dat was super. Hartstikke leuk dat het zo kan. Ja, maar toen zeiden ze al, het kanon dat hebben we dit hier voor het eerst gebouwd, hè? Ja, klopt. Het kanon is dit jaar voor het eerst. Doet voor het eerst mee. Ik had ook nog niet eerder zoiets gebouwd. En dit is hem. En hij doet zijn werk, zo te zien. Ja, en nou die maat nog een optrommelen, want dan ben je nog alleen. Ja, ik ben hier helaas nog alleen. Ik had al wel wat aanmeldings, maar ik denk dat de rest dan pas wat later komt. Liggen ze allemaal nog met een kater op bed, denk ik. En dan straks het bier op tafel. Het bier zo uiteraard op de tafel. Hè. Dat kan niet ontbreken natuurlijk op deze dag. Nou, en dan wordt ik nog wat zeggen. Het zien hier iedereen die tegen een shirt nog. Nou ja, ik wens iedereen alvast een goed uiteinde en veel kanaalplezier nog deze dag allemaal. Verrassend dichtbij. RTV NOS.